Maaike doet mij aan een misverkiezing. En dat is natuurlijk wel heel erg speciaal. En daarom wil ik heel graag dat steuntje in de rug gaan. Want ja, ik wil graag dat zij die Miss Friesland wordt op een gegeven moment. En ik denk bij mezelf dat ze een grote kans heeft. You got me head over heels on gasoline. You know how it feels like nicotine. Head over heels, go raise your flag. Come on, bang, bang, bang. Give me heart attack, heart attack. Ja, nou maar ik heel voorzichtig wezen, want mijn vrouw zei al niet, ze is net zo volle oer haar. Ik ben bij die, hè, ik ben die vrouw en net de volle na haar. Maar het is een plaatsje, wees nou eerlijk. Dus je vrouw is al een beetje jaloers? Ja, nou jaloers is het net, maar ze zei wel, tinkrom was dost. De bindman die rennen alleen nog van Maaike om een visje te helpen. Echt weer? Ja, dat vind ik op zich wel heel mooi. Maar ze zijn er wel bij, ja, die doggen. Was vorige week goed, vis? Ja, dat was weer heerlijk, meid. Echt waar. Met die speciale aandacht van jou erbij. Ja, dat is heel bijzonder. Limbal. We hebben echt hele leuke meesten die bij de cream komen. En het is altijd weer een feestje met Jan. En Mats, je vrouw, hem inderdaad zwaar gemaakt? Nee, die hoeft zich niet zwaar te mijten. Nou, dat is heel belangrijk dat je het even in de meeste keer zuist. Nee, dus, nee, ik heb een vriend, dus ik ben bezet. Dus ik wil even tegen mijn vrouw zeggen, Renske, ik weet niet wel wie het opnemen, maar Renske, je hoeft nergens over in te zitten. Wij zijn bezig voor Koninginnedij, voor een beetje zwaar. Dan binnen dat al je wijn, een soort carnaval, maar dan wat liedje. En daar binnen wij nou een auto van het bouwen van buurman en buurman. Buurman! Hey buurman! Buurman! Hoi, buurman. Soms gaat er eens iets fout. Dan heb je een probleem. Maar dat lossen wij dan simpel op. Maar wij dan nog buurman en buurman? Nou, wij zijn hier altijd aan het prutsen. En dus toen dacht die man van, nou, kan je hem dat wel doen? Ja, je een beetje krijgt buurman en buurman. We moeten wat anders denken. Dan wil ik er een ringje in. Was die? Dat ziet er goed uit. Ik dacht, misschien kunnen we dit wieltje gebruiken. Los! Wij hebben een maanwagen onder het maatje voor de Koninginnedij. Dan waren we maar even naar het streep, maar Ja, ik vind het goed. Wij stijgen het soms nog wel een liedje, maar stijgend. ja. Oké, komt-ie. Ja. Wij willen graag roken die piep hebben, dus daarom hebben we rooktabletten gekocht. Heb je dat al vaker gedaan? Ja, maar nog net in de piep. Dus dat gaan we testen. Ja. Hij werkt. Hij doet het. Hij doet het. Je bent er wel haast klaar voor 80 Koninginnedij. Ja, de laatste puntjes op de i en dan kan we los.
Ja. En wat zou de koningin er nou van vinden als ze hem zo shot? Ja, ik denk dat ze het wel heel leuk is vinden, maar ik weet het net. Nee. Oh, de open haard ontploft hier een beetje. Dat gebeurt er al. Het begint ik een beetje te stonken. Ja. Ja, het moet een beetje stinken, bommetjes, ik een beetje te voor te stellen. Oh ja. Daar ziet er wel heel handig uit. Ja. Voor elkaar. Klaar is Kees. Klaar is Kees. Niks meer aan doen.